In de bouwvak van 2024, dus dat is aangemeerd, zal een groep van 34 jongeren mij begeleiding 3 weken in Ghana. Sommige jongeren uit de Moordelusses door mij. En ja, de oren komen eigenlijk uit de regio Jesternijtjerk, Nes, Damboord, Metselweer, Woonswerd, Rinsemegeers, Bedaard, Boavert en Dokkum en Rijtsum. Dus het is eigenlijk de hele regio Noord-Oost. En ja, in Ghana zullen deze groep jongeren een werkvakantie houden. En mij elke een kleuterschool bouwen. Bij u in de studio binnen 3 deelnemers, of 2 deelnemers zijn hier begeleiden. Maar dat is Ansje Boonstra, Anna Dijkstra en Jeltje Kastelein. Goedemiddag, dames. Goedemiddag. Fijn dat je bent binnen. Ja, Antje, misschien kun je even in het kwart uitleggen. World Servants. Wat is het? Nou, World Servants, dat is een organisatie die werkreizen organiseert naar buitenland, zeg maar. En daar goes dan bouwen. Het is eigenlijk bouwen aan verandering. Dat is eigenlijk de slogan van World Servants. Bouwen, letterlijk en figuurlijk, om verandering. En wij gaan in Ghana we helpen om daar klaslokaal te bouwen. Ja, want die hebben voor dier, het 2024, gaan daarheen. Van waar Ghana? Hoe ben je daarbij gekomen? Nou, van waar Ghana? We zoen eigenlijk eerst naar Rwanda. Maar dat verloren wegens omstandigheden. Daar zoen we een kleuterschool bouwen. Maar via World Servants zijn ze, Rwanda dat lukt net. Dus dan is misschien Ghana een mooie project van je. Weet je met mijn grote groep heen kennen. Want dat doen de jongeren graag. Die doen graag mijn eigen groep. Mijn grote groep doen ze erheen. En daar wie Ghana bij uitstek het goede plak voor. Er zijn op dit moment een protte initiatieven die World Service neemt, verschillende dorpen hier in de regio. Nou, ik weet, je hoort er een groep uit Broeksterwoud, naar Malawi volgens mij. Vorig jaar had er een groep uit even denken, Waterswoud 3 is een West. Nou, Jemme, en dan zei de schrik nog een andere ploeg uit Twezelwijk. Is dat hier in de regio, speelt dat meer of wordt het actueel? Wat is dat? Nou, dat is wel een hele goede vraag. Daar hint het correct ook al even door. Maar ik denk toch altijd een beetje misschien wel hoe de mentaliteit uit van de mensen uit Tomaten eerst Friesland. Dat ze wij hagen hier hartstikke goed. En ja, je wil misschien ook wel graag iets voor een orde aan bij mensen die het minder goed hebben. En dat sprutst de jongeren bij u heel erg aan. En ik denk altijd wel wat zei over de mentaliteit van de jongeren hier in de regio. Ook. Ja, want Jeltje en Anna die staan hier ook bij. En Jim gaan naar mij. Dus Jim zullen daar aan het werk. Wat wie je motivatie om mij te doen? Ja, ik vond het heel mooi om te doen voor de mensen daar, voor het goede doel. En ook voor eigen ervaring. Mijn vriend, dat is toch mijn kennissen daarheen. Het is toch wel veilig met z'n allen. En ja. Spruts me meteen aan. En ik zorg even naar die buurvrouw. Wat is voor jou de motivatie om mij te doen? Nou, ik vond het een super mooi project. En ook is ik echt wat betekenis van die mensen daar. En van die band die daar dan uiteindelijk naar school gaan. Want ik ga daar klaslokaal van ze bouwen. Dus ze hadden er echt wat aan. En ja, dit kost ik nooit viertens aan ervaring. Nee, dat is ook zo. Maar heb je een beetje bouwkundig inzicht? Hoe is dat? Nee, dat nog net. Maar de zus is daar vast me helpen. Ja. Ze maakt je daar al een opbouwtje en ze maakt het daar. Dus wij zijn er om te helpen en ze zullen het dus leren. Ja, want die heeft zelf, de eigen ervaring. En ik weet net dat er in de begeleiding mensen zitten die de bouwtechnische ervaring hebben om daar iets in te beschutten. Maar je moet gewoon het aanpakken, stenen sjouwen, planken zagen. Ja, weet ik het wat er gebeuren moet. Ja. En Jim ging dus bij mij. Ik heb een hele grote groep mensen mij. Dan voel mij op in de informatie die ik leerde. Dat het, misschien wel van 90% vooral hier binnen. Terwijl ik denk, bouwen, in mijn beleving is dat iets van jongens. Maar hoe zit dat? Ja, uw vreugdegroep, uw ploeg waar het begonnen is vooral bestaat uit vrouwen. Omdat vooral vrouwen bij in het dorp ben je net zo volle jongens. Daarom ben er steeds al je vriendinnen bij kwamen. En uiteindelijk ben er ook wat jongens bij kwamen. Ja. Bij vrienden. Maar verder weet ik net waarom dat er net zo volle jongen. Nee, terwijl ik denk, als het herst opbouwen, is mijn beeld een beetje. Misschien is dat ook wel heel beperkt. Maar, deze vrouwen hebben heel veel girl power in hun zin. Dat mag je net onderschatten. Nee, dat onderschat ik zeker niet. Want ik vind het ook wel mooi om te zien dat dat dus op die manier dan gaat. En wat voor verwachtingen heb je hem daar? Je hebt erheen gaan. Want je hebt je een beetje voorbereid. Denken, wat kom je hem te zien straks? Nou, ik denk dat het sowieso heel gezellig is. Omdat ik wel iedereen kennen van onze groep. Maar daar, dat is natuurlijk wel een hele andere cultuur. Dus ik denk dat het best wel bijzonder is. Dat het ook best wel een indruk achterlaat voor u. Ja, want wij hebben hier natuurlijk best wel luxe. Hè? Maar als ik kom van bed, stappen we onder de douche, we drukken op de knop, dan gaan we een bakje koffie, gaan bij de tafel zitten en die valt er een stukje ballen uit het broodrooster bij. Dat zal daar net zo wezen, denk ik. Nee,
Daar zullen we heel erg aanpassen, Matten, maar dat moet vast goed komen. Ja, want hij heeft daar faciliteit, want waar verblijf je hem daar? Waar zit je hem in een... Er Of is in dus tenten. al een squale, dus ik denk dat we in een klaslokaal sliepen die daar al bin. En nou, Oké. douche of zo, ja, dat is er net. Ja, Dus dan hadden wij een aanwerken en een bekerke. een beetje campingdoeske. Ja. Ja, nou, dat is op zich echt hartstikke mooi. Hey, vorige week weer de start in de kerken van Justus Mora. Hoe gaat dat? Ja, dat was super mooi. We gingen een campingdienst. Bij ons in de tuin eigenlijk. En toen de collecte wie ik voor ons doel. Toen hebben we onze eerste €400 ook al ophalen. Dus dat was super mooi. Ja, want uiteindelijk moet je hem het komende jaar heel bij elkaar sparen. Hel je maar je acties. Hoeveel geld heb je nodig? We hebben in totaal een hele grote geld nodig. We hebben ongeveer €124.000 nodig. Dat is een best bedrag. Ja. En hoe ga je hem dat bij elkaar heljen? Nou, we stonden binnen Kwartstof op de Boerendag, 27 juli, bij Dries en Wouterswoud, de paardendagen, Ja. bij een kraampje. En ja, we zullen al die acties voeren dit jaar. Misschien kinderdisco's en van alles. Ja, want je moet het zelf al je bij elkaar heljen, hè, dat geld. Ja, Ja. want er moest een deel bouwkosten zitten erbij, heb ik begrepen. En ja, je moet er ook heen. Dus dan heb ik reiskosten, vliegtuig, Ja. weet ik het, auto's. Ja, dat zit er al bij in. Oké. Hey, en ja, je gaat daar dan heen. En wat ga je precies doen? Hier in de Krek leven we een kleuterschool bouwen. Maar ja, nou zeg je hem al van, daar is ook al een deel. Kun je me daar een beetje over vertellen? Ja, er is een ondernemer die had daar al een begin maken en wij helpen daar met de moorden opbouwen en alles. En uiteindelijk zullen hun het dan aanmaatje, het laatste puntjes op de IC's maar. Zullen hun het dak nog aanmaatje en ja, de basis is Ja. voor u om te lezen. Als je het ook eens mij als begeleiding, en nou, ik neem aan dat het ook wel mijn werkjes is, ja, hoe groot is die groep van mensen die al die jongeren begeleiden? Er zijn sommige mensen die het mij gaan. Jouw vrouw en 3 man. Dus we hebben wel 3 man als leiding. Dus misschien stelt dat een beetje gerust wat de bouwen Ik betreft. ben het er net al gerust van. Ik ben dat oké. stellen. Nee, helemaal prima. Nee, en ja, iedereen als leiding mij gaat, dan krijgt al een eigen stukje. Iedereen is de algemeen leider. We komen natuurlijk in een oorlog, dus we willen maar ook iets zien van de cultuur en daar iets van mij krijgen. Dus we gaan een cultuurleider. Er is ook een kinderleider, want de jongeren mij helpen om alle dagen een kinderprogramma daar voor de band daar te verzorgen. En ja, er is nog een medisch team, een medisch leider gaat mij. Dus ja, die leiders die het mij binnen, die werken echt wel volop inzet. Ja, maar die doet dus meer als bouwen, begreep ik wel. Ja, dat klopt. Het is ook echt meer als bouwen. Dat is de hoofdzaak. Maar daar ben ik heel veel oren dingen. Bijvoorbeeld als er een van de jongeren een verpleegkundige opleiding doet. En die denkt van, goh, het lijkt het mij hartstikke interessant om hier eens een keer in een ziekenhuis te zien. Dan gaan we dat echt regelen. Ja. Dus het is echt voor de zelfontwikkeling, de zelfontplooiing van de jongeren. Is het gewoon echt een hele ervaring. Nou, dat is mooi. Dus een breed spectrum aan ja, de dingen die je hem dit doen. Hast je ondervinding met dit soort dingen of is het voor de eerste keer? Dit is voor mij de eerste keer om mijn World Servant op reis te gaan. Ik ga wel ondervinding mijn prutte ding organiseren. En ja, dat merken we nu al. We staan aan het begin van het actie hier. Maar er komt heel veel op ons ouwe. En er moet echt heel veel georganiseerd worden. En het doel is dat de jongeren dat zelf organiseren. En dat wij als leiding dat ondersteunen. Dat wij ze faciliteren en dat wij ze overal bij helpen. Ja, want ja, eigenlijk moet ze sponsoren worden. Hey, met mensen die gewoon van grotere bedragen sponsoren op een of andere manier. Of moet het echt alleen maar acties bij elkaar halen? Nee, daar ben we nog echt mee bezig. Ik om bedrijven te benaderen om te sponsoren. Want het is inderdaad een heel bedrag. Hè. Per persoon is het ongeveer €3400. Dus ja, we moeten echt wel €124.000 bij elkaar krijgen. En dat krijgen we waarschijnlijk net alleen terug acties. Dus hierbij ik de oproep aan mensen die dit jaren, bedrijven die dit jaren, denk je nou van, oh wat een fantastisch project van Moireliusses en omstreken om naar Ghana te gaan. Benader je u, ziek je u op Instagram of Facebook of op de World Servants pagina Moireliusses en omkrieten. En dan jaren we het graag. Nou, ik denk dat dat een prachtige afsluiting is om deze oproep even te vertellen. Ik wens je een soort succes in, dan mag ik even tekenen wie ik het namelijk weet, in Ghana, ja, sorry. In Ghana. En nou, misschien dat we nog eens even letter als je hem dat om de West had, eens een keer een afspraak met je kennen om 70 jaar hoe je met ervaringen West had. En van je hem er al hierin had. Praat, dat doen we.